Nou Sjoukje, het is er 4. Zenuwachtig? Ja, weet je wel. En is er de kleer voor? Volgens mij is er de kleer voor. Ja, het is toch, ja, we krijgen iets ben, dus misschien heeft het de koppel wel net helemaal bij. Het is altijd een beetje, wachtje, spannend. Groenwagenaar. Jongens, eigenaren. Had het vanaf het begin bijwijst, hè? Ja. Spannend, hè? Ja, er is niks om luchtje als je het net doet, maar hij kent wel. Hoeveel aardigheid had je nou om? Dat had zelf ook kinderen. Oh, dit is prachtig. Volle meer spanning van dit ding als van mijn eigen. Ja, dat is weer. Dat is nou, familie die nog nooit op een koers geweest heeft en ze draven om je heen en het is altijd een feest. Ik heb nog nooit zoveel mee met kwalificaties zoals nou. Ja, zo is het. Hartstikke mooi. Ik heb natuurlijk alles met Dirk goed gevolgd en het is wel een belangrijke dag. Ik heb er wel vertrouwen in. Ik hoop alleen dat hij zich gedraagt tussen de andere paarden. Het is natuurlijk een jong paard. We hebben hem hier gezien in zijn eentje. En ja, toen moest hij toch duidelijk nog even wennen. Hij heeft nu 5, 6 paarden om zich heen. Het is wel een mannetje. Dus als hij er maar niet springt, dan haalt hij het makkelijk. Weet je, zonder vertrouwen kom je nergens. Als je op een gegeven moment zegt van nou kan niet. De truc is, we behandelen een jong paard als een volwassen paard. En let op. Nee, go Dirk. De donateurs staan vol verwachting in de gang. Nou, ik hoop dat ik ze net teleurstel. Of dat wij ze net teleurstellen. Op de karren. Ja, op elkaar. Ja, van start de oude even achter de auto, even lette die net op en hij rond wat naar voeten en toen corrigeerde ik hem en toen maakte hij een foutje. Ja, dan lees je een hele lijn achter en ze starten natuurlijk gewoon met de tijd als ze met de auto tot het startpunt komen. Dus dan krijg ik een tijd van 29. Terwijl als je dan zijn eigen startpunt broeken natuurlijk wat later, ja, dan gaat hij wel uit genoeg, maar ja, daar heeft niks aan. Net niet, hè? Nee, het ging mis in de beginfase. Je kon zien, hij keek even om zich heen en hij denkt bij zichzelf, wat is dit allemaal? En dan gaat hij op de plek bijna galopperen. En daar verlies je zo verschrikkelijk veel meters en tijd mee. Want hij loopt wel een stukje hard hoor. Hij loopt er aan de overkant even naartoe. Laatste bocht gaat hij nog even goed door. Maar je kan je niet meer inhalen. Nou, net helle. Net helle, hè? Net helle. Ziet er wel in. Maar hij greenig niet, klerenbare greenig niet en dan liet het bed los en ja, dan zit je er een heel eind achter. Hè. Ik vond hem heel netjes geen verder, ja. Nou ja, ik denk, ik ken krijg net. Nou ja, het een goede les was. Het verder geen fout maken, alleen ja, op je auto. Hè. Dat is even... Snelheid heeft hij. Dit was gewoon ja, onervarenheid. Je praat over een 2-jarige, je moet nog beginnen. Ik is jongens, volgende keer is raak. Hoe gaan we nog verder? Ik weet niet wat de trainer wil, dat moet de trainer zelf bepalen. Maar je kan in Wolvenga 2 maanden niet terecht. En het is natuurlijk het leukste als je hier kwalificeert. Dus ze kan die 2 maanden gebruiken om alles te doen wat ze wil. Ze kan doortrainen, ze kan hem ook castreren in die 2 maanden en daarna weer kwalificeren. Maar je hebt 2 maanden de tijd in principe en daarna begint het pas. Maar in september de wedstrijd trainen, dat zit er net in. Dat zit er wel in. Als hij in september kwalificeert, kan hij gelijk lopen. Nou ja, we moeten gewoon terug trainen en ooit een keer weer proberen. Het was waarschijnlijk dat het net een ezel is, maar nou ja, we moeten een weekend wat weer. Zo. Ik vreet wel gewoon naar die oude, hè? Dat mij moet wel terug in.